In het gemeentehuis van Dantemadiel streden Ties een beetje fjouwerleerling uit de gemeente om de titel Bennenboargemaster. Na de presentaties stier de jury voor een drege kar. Fjouwer hele goede deelnemers wiender. Traaie famkes hier een jongen die hij hier uithekt en hier staan te spreken in de rietzeil. We zijn ook maar de jury uitkwam. De nieuwe kinderwagenmaster is kiezen. Uiteindelijk voelde Kar op Danique Zwaarts van de Westereen. Sievert Wurdigert, het komende squalier de band van Dantemadiel en Silte Gerre mijn boargemaster Anja Haga op paard. Dat ik het belangrijk vind dat band echt maar bepalen maar in de gemeente. En het lijkt me superleuk als ik dat zelf kan maken. Leuk en bijzonder. Ik had het niet verwacht. Ja, we gaan met z'n fjouweren of met z'n draaien als jury in de fractiekamer zitten. En dat had wel even worden voordat we een oordeel hien. Want ze winnen serieus echt alle fjouwen goed. Uiteindelijk kwamen we er wel met z'n allen uit. Die nu dan in besluit. Ik voel dat we al heel veel goede dingen die heen. Dus ik hier net verwacht als ik het weer zoe. Het lijkt me echt wel leuk om bijvoorbeeld naar een baby of zo wat Luc echt die had. Danique neemt het stokje oer van jeddere Bennenboargemaster Luc de Bruin. En ze zocht mij een soort enthousiasme uit naar haar nieuwe rol. Ja, dan wacht je tot ik de eerste ding bij mij als Bennenboargemaster.